Dag iedereen. Ik denk dat ik een open deur intrap als ik jullie zeg dat onze wereld en onze economie verandert. Maar ik denk dat dat ook van alle tijden is. Het enige verschil is dat die verandering steeds sneller is. Ik denk dat het tempo waarmee de veranderingen vandaag zijn, dat die veel hoger ligt dan in het verleden het geval is. En dat geldt voor veel sectoren. Zeker ook bij jullie in de bouwsector. Nu, stilstaan is zeker geen optie. Ik denk eigenlijk zelfs dat we voorop moeten lopen. Dat we die vernieuwing, die verandering moeten omarmen, dat we moeten durven innoveren, durven veranderen, durven het verschil blijven maken. Ik ben heel blij om te zien dat veel Vlaamse ondernemers, ook bouwondernemers, zeker ook bouwondernemers, die dat ook beseffen en die weg zijn ingeslagen. Ik ben nog meer blij als ik dan zie dat ze dat niet alleen doen, dat ze samen zoeken naar oplossingen. En dat is wat ik ook zie bij het Learn-project van Transformatie Bouw Limburg 2.0. Ik zie dat jullie samen zoeken naar oplossingen die nog alles efficiënter maken, duurzamer maken, beter maken naar de toekomst toe. Dat is een ingeslagen weg die ik zeker onderschrijf en waar ik jullie veel succes mee wens. Ik ga ervan uit dat jullie dat pad naar meer duurzaamheid zullen blijven volgen en dan hebben jullie aan mij in elk geval een partner. Veel succes!